de politieke partijen en de kandidaten het ontzettend laag om campagne meewerken, sympathisanten en oorlogsrennend volk. Freetioen is het officiële startschotjoen voor de verkiezingscampagne in de gemeente Noord-Est-Friesland. In het Dokkumer gemeentehuis waar de stemwijzer voor de gemeenteraadsverkiezingen invult door alle listloekers. En ik hoop echt dat je op die morgen partij kan. En de listloekers stellen haar graag aan je voor. Mijn naam is Kootje Klinkenberg uit Morra. Met mijn partij Actief Lokaal kom ik ook in 2022 voor u op. Mijn naam is Angela Soeboer en ik ben listloeker van de FNP Noord-Est-Friesland. Hoi, ik ben Geertje Schoorstra, listloeker van het CDA. Beste inwoners, mijn naam is Johan Talsma. Ik ben listloeker van BVNL Noord-Est-Friesland. Goeie, mijn naam is Jouke Douwe de Vries. Ik ben listloeker en op het Stuitek wethouder van SIN. Griete Schaarsel, fractievoorzitter en listloeker voor de Partij van Arbeid Noord-Est-Friesland. Goedendag, ik ben Pieter Braaksma, wij in de Eesteren, altijd agrarisch ondernemer geweest in de Rabbels en in een bloembollenteelt. Mijn naam is Digna Verweda, ik ben lijsttrekker van de VVD. Ik ben Alex Hazelaar en ik doe aan de verkiezingen van de gemeenteraad mee als Waddenpartij. Ik ben Klaas de Jager, wij in Kolm, ik ben listloeker van de ChristenUnie Noord-Est-Friesland. Wil je nou zelfs de stemwijzer ook invullen? Dat kan via www.stemwijzer.nl en dan kiezen voor de gemeente Noord-Est-Friesland.